Is het inmiddels een beetje ingedaald? Het is wel een beetje al gezakt, maar ik geloof het nog niet helemaal. Let's go, let's go, let's go. Tonight will be bellissimo. Enjoy la festa. Hoe groot was de festa na afloop nog, nadat de show voorbij was? Nou, zo groot ik werd ontvangen, natuurlijk ook een beetje op het podium, dat er een paar vrienden zo er langs kwamen. En toen daarna ben ik in een café helemaal verrast. Er zaten al mijn familie en mijn vrienden. En daar hadden ze mijn liedje ook aangezet. Daar gingen we ook al helemaal feesten. En daarna in het hotel een hele grote afterparty met wat familie. Ook bleef haar telefoon maar piepen vanwege talloze nieuwe berichten. Ze had bijna 450 WhatsApp-berichten weg te werken en kreeg er duizenden nieuwe volgers bij op Instagram. Nou, ja, op mijn Insta, het is ontploft. Voor de finale zat ik bijna tegen de 7000 aan en nu zijn we bijna bij de 11k. Dus bedankt iedereen die mij heeft gevolgd. En ook voor het stemmen natuurlijk. Vandaag is het weer business as usual, met een dagje school voor de boeg. Dat geeft haar stem in ieder geval weer wat broodnodige rust. Ik was zo slim geweest om dan de dag daarna naar de kermis te gaan. Het zal nog meer schreeuwen, dus mijn stem is vandaag dubbel zo kapot. Ja. Maar komt goed, veel keelsnoepjes eten. Ja. Is je nieuwe beste vriend. En zo gauw de heesheid weer weg is getrokken, start de voorbereiding voor de finale. Die staat op 11 december gepland in Armenië. Dat is niet bepaald om de hoek. Heel ver weg, maar we gaan het gewoon zien. Ik laat het gewoon op me afkomen en dan komt het helemaal goed. Ja. En dan las ik ook nog ergens dat je moeder vliegangst heeft. Ja, mijn moeder heeft vliegangst, dus die gaan we in het vliegtuig slepen. En dan gaat ze ons samen knijpen, denk ik. Ik heb ook nog nooit gevlogen, dus ik vind het ook een beetje spannend. Ja. Maar ze moet er wel bij zijn natuurlijk. Ja, ze moet er wel bij zijn, dus sleep het gewoon het vliegtuig in en dan komt het goed.